Het centrum van Haarlem moet een broertjend het worden. Er wordt hard werken om de voetbalvereniging, keertsclub en het zwembad een meer skippelijk onderkomen te jaan. De provincie draagt er €150.000 om bij. Ambtenars lang tiestje een speciale plaquette voor in de gevel van het nieuwe gebouw. Ik ben erg blij met je steun. Ja. De helft van het geld komt ongeveer bij de gemeente waai en de andere helft het het dorp en de regio bij elkaar hellen. Dat is een flinke smak geld voor een dorp om het bij elkaar te krijgen, dus het is wel een breed droegen plan hier. Ja, ik denk dat meer dan de helft van het dorp mij doet als vrijwilliger, als mijn financiële stiepen. En dat maakt het eigenlijk dat we met mijn schouders eronder zetten, dat dat enorm stimulerend is. Dus eigenlijk voordat het project er is en de toekomst ingeet, is het in die zin al heel erg geslaagd. De meer skippelijke accommodatie moet energiezuiniger en vooral moderner worden. Want een upgrade, daar winnen de Joodijske onderkomens wel aan. De voetbalvereniging als voorbeeld die heeft nou kleiboxen van 1960, dus dat zijn museumstekken eigenlijk. Het zwembad is er ook al langere tijd hier onwezig in het dorp. Ik daar bespraken van verouderde kleedboxen. Dus we winnen alle jaar naar accommodatie. Bruisend Hart Haarlem kost het zo'n €1 miljoen. Al het geld wil inzamelen. Tablierens van de projectgroep. De wienen likwels financiële tebekzetters. Ze winnen de hege bouwprijzen en winnen de problemen met de ondergrond van het nieuwe voetbalveld. Dus we winnen nu de streep. Toen hingen we een tekwart van een ton. Ben we vervolgens maar de Petron West in het dorp en zat nou liek het, hebben we de eerste ton alweer binnen in het dorp. Dus dat is nogmaals een teken dat het dorp er enorm achter staat en daar ben ik tegen dankbaar voor. Maar we vregen over die laatste en voor die oren ton, op het tekwart van 2 ton, ben we bij de gemeente bezig om te zien of we correct als voor hen op 50-50 basis ik dat laatste stukje dwang kunnen. Het liep erop als begint het broersende het van Haarlem hield dit hurren te klopje. Post en Houtsma hoop je dat het nieuwe complex dan ook zo gauw als mogelijk in gebruik worden kan. Het doel is om het gebruiken van het zwemmen, zodra het zwembad hier is, dus dat zal 2e helft april wezen. Dan hebben we het hard om werken door de mensen om het van elkaar te krijgen. En voor het pad van de voetbalvereniging en de keertsclub zullen we de decemberperiode nog nodig wezen. Dus dat zal bij de omvang van de nieuwe competitie wezen.